Dankjewel Piet. Ja, het wie echt een recordsimmer. Neerjeder, waar er zo volle yield uit doen ons voetballers als dit hier. En alleen nog al de Premier League meer dan oordeel miljard. En daar zit dus die 222 miljoen van de Braziliaan Neymar net eens bij. Nee, de transfermerk is verleden weekend, die is sletten en dus maken we nou de ballons op. Maar Gerry Hamstra, technisch directeur bij Sportclub Heerenveen. Ja, heren, welkom. Ons weer de introductie. Vanzelfs Gerrit Bos, sportjournalist, welkom. Om met jou uit te zetten, Gerry. De heeft vakantie. Nou. Dus alleen nog al mooi de ster om deze tafel zit. Maar wie is zo'n hectische transferperiode voor je? Nou, hectisch. Het is vaak onvoorspelbaar. Hè? Dus mensen zeggen van ja, je hebt het druk. Nou, nu wordt het wat rustiger. Dat is het niet. Het is vaak onvoorspelbaar. Kijk alleen maar de laatste week dat je Joost van Aken kwijtraakt. En dan moet je toch weer hem anticiperen. Dus, en dan heb ik eigenlijk een vraag hoor. Waarom ben die transfers altijd op de laatste dag? Ja, dat was ons idee ook niet. Hè? Want we hebben hem niet gekocht, we hebben hem weggedaan. Dus dat, nee, ja. Die hebben Martin Hansen nog gekocht. Ja, en nog een goed talent hellen uit Australië. Ja, dat speelde al een tijd hoor. Alleen soms heeft het toch gewoon met timing te maken. Hè? Met John Iredale had het meer met timing te maken. Maar dat speelde al wel 2-3 maanden. En om dat goed voor elkaar te krijgen. Met Martin Hansen is het toch een afweging geweest om niet met zeg maar 1 eredivisiewaardige keeper, maar met 2 de competitie in te gaan. Ja, maar toch definitief de knoop terughakken op de laatste dag. Nou, dat is ook weer. Kijk, dan suggereer je dat we daarvoor niks gedaan hebben. Maar dat is natuurlijk. Er blijft veel intern tegenwoordig. Dus nee, we hebben natuurlijk wel gekeken welke opties er waren. Dus dus uiteindelijk is dat pas op laatste dag rondgekomen. Eventjes waarom naar Heerenveen. Want bijvoorbeeld in speler dit we die eruit pikken. Henk Veerman. De wie interesse van Henk Veerman, onder andere Willem II. Hij zit bij Heerenveen toch op het tweede plan. Hij is geen basisspeler. Waarom kom je me dan toch net uit? Nou, kijk, laten we zo zeggen, als je ambities hebt, dan heb je 2 eredivisiewaardige spelers nodig. Of spitsen, laat ik zo zeggen. En we snappen het verhaal van Henk. Hè. Henk heeft heel duidelijk aangegeven, ik wil graag spelen. Liefst bij Heerenveen. En daar wil ik voor gaan, zegt hij. Als dat niet kan, graag ergens anders. Dus we hebben de hele situatie wel uitvoerig met hem besproken en ook intern duidelijkheid naar elkaar gecreëerd. Maar uiteindelijk is het er niet iets van gekomen waar alle partijen. Hè. Kijk, wij moeten ook gewoon verder. En nogmaals, je wil wel meedenken met Henk en je begrip van zijn situatie. Alleen, nou ja, goed, dan moet er wel iets voor terugkomen waar je zegt van nou, daar gaan wij mee de competitie in. Dus eigenlijk het is niet voor niks dat er zoveel belangstelling voor Henk is. Hè. Het is een goede voetballer. Ja. Maar hier is het best dat je wel een goede vervanger hier, dan mocht Henk Veerman voort. Nou, kijk, weet je, laat ik ook zeggen, dat hangt er een beetje allemaal vanaf hoe dat zeg maar valt. Hè? Dus als er echt iets waar ik zeg van nou goed, daar hadden we echt iets van voor de langere termijn, voor de komende jaren, daar had ik dan mee willen denken. Maar dat is niet gewoon, dat is of te duur geweest of dat wilde niet. En dat, nou ja, dan kies je er gewoon voor. Ja, je hebt niet voor niks 2 jaar zijn contract verlengd. Hè? Dus daar heb je ook een vertrouwen en een geloof in Henk. En wat ik zeg, je hebt gewoon 2 eredivisie-spitsen nodig. Hoe moeilijk is dan de dynamiek, Gerry? Als iemand weg wil en jullie houden de poot stijf. Cambuur had het met Lili Pali. Ja. Ook een andere dynamiek. Zij stemmen aan toe. Jullie houden de poot stijf houden. Hè? Kijk, het is wel gewoon van gedachten wisselen. We hebben met Henk heel open gecommuniceerd. Dus met Henk, met zijn zaakwaarnemer. Jurgen was erbij betrokken. Omdat je natuurlijk ook met een trainer te maken hebt. Hè? Dus die jou wel of niet opstelt. En daar zijn we met z'n allen heel duidelijk geweest. Dus we hebben begrip voor zijn situatie gehad. En tuurlijk snappen we dat hij graag wil spelen. Nou ja, goed. Maar hij heeft ook aangegeven, liefst bij Heerenveen. Ja. Alleen zijn verhaal is al 2 jaar. Terwijl Jurgen en ik zeggen van, ja, wij zijn nu in een dik jaar. En in het jaar ben ik nog 3-4 maanden geblesseerd geweest. Dus voor ons is dat wel iets anders. Hè? Dus kijk, maar spelers die moeilijk doen. Hè? Je ziet het... Sam Larsson was weer een ander verhaal, maar je ziet het ook in het buitenland. Spelers die dan zeggen, ja, dan kom ik gewoon niet trainen. Weet je wel, die echt iets willen forceren. Hoe moeilijk is dat voor mensen als jullie? Ik vind dat je nu wel een beetje appels met peer vergelijkt, omdat je Henk boven... Nee, ik zeg niet dat hij dat doet, maar in het algemeen. Hoe moeilijk maakt dat jullie vak om daarmee om te gaan? Kijk, laten we zo zeggen, je moet altijd baas in eigen huis blijven. En je moet je eigen beleid en je eigen koers uitstippelen. En dat hebben wij gewoon gedaan. Hè? Zowel in een situatie zoals met Sam als situatie met Henk. Nogmaals, ik vind het wel 2 hele verschillende situaties. Maar je moet gewoon zorgen dat je zelf heel helder bent van, jongens, dit zijn onze plannen, dit is onze ambitie. En zo kijken wij er tegenaan. Aan de andere kant heb je ook met de wensen van de speler te maken. Situatie Sam Larsson zijn we heel duidelijk geweest. Vorige zomer niet te koop. Deze winter niet te koop. En we hebben gezegd, en dat is de enige afspraak die we met Sam hadden, van
in de zomer gaan we eraan meewerken. Hè. Dus onze supporters wisten ook van ga er maar vanuit dat Sam niet meer in Heerenveen speelt. En met wel dat het voor iedereen goed moet zijn. Hè. Voor hem natuurlijk, want hij wil naar een goede club. Maar het moet ook voor ons goed zijn. En uiteindelijk vechten we ook gewoon voor onze club om op middel- en lange termijn daar een goede selectie neer te zetten. De eerste kennismaking, maar de soort jering van Karim Rossi. Als technisch directeur bij Heerenveen, koedersto hem? Karim Rossi? Ja, ik ken hem. Ja, nog sterker, hij is ons ook nog aangeboden. Ja. Oké. Ja. Ik geloof dat iedereen is aangeboden. Ja, hij kon ook naar Willem II, toch? Volgens mij. Daar heeft hij 3 goed. weken getraind. Maar jongens, kijk, wat Gerard zegt, dit zijn spitsen, er zit misschien een vlekje op, maar die kan het bij jou net goed doen. Hè? We hebben het net over Sander van der Streek gehaald, die haal je ergens ook bij het tweede van Vitesse. En die jongen die gaat voor heel veel geld nu naar Utrecht. Dus ik snap het wel, dat je zoiets probeert. Want dit kunnen net die dark horses zijn die het straks goed bij jou gaan doen. In totaal had Heerenveen een jonge nieuwe spelers hellen. In een vrij betierd stadium wist hij hem onder oren al dat er dan een nieuwe keeper komen moest. Ja. Omdat Mulder net bijtekenen woer. Lees eens uit, hoe ging je hem dan te werk? Nou, wat je zegt, we wisten dat Erwin niet zou verlengen. En we wisten bijna al wel zeker dat met Jerry lastig zou worden om nog een jaar te houden. Omdat hij zelf heel graag weg wilde. Vorig jaar HSV geweest. Dus dan, als er dan weer een grote club komt, dan kom je dus in de situatie van, hey, kun je dat tegenhouden? En we hebben daar gewoon een goede deal mee gesloten. Dus dat wisten we. Dus we hebben met Warner Haan en Daniel Heu hebben we eigenlijk voor de eerste training al bekeken. Daniel Heu, de laatste play-off wedstrijd op zaterdag. Toen zijn we zondag al naar Basel gegaan. Dus met hem gesproken en bekeken. Jurgen en ik. En die stonden lang op de radar. Dus dat konden we voor de eerste training doen. Maar lees dat eens uit. Hoe komt zo'n jongen op de radar? Nou ja, kijk, we hebben gewoon... Heerenveen staat al jaren bekend om onze geweldige scouting. Hè? Dus we hebben... met Oerol heb je hem scouts? Nou, we hebben scouts, contacten, netwerken. Kijk, onze scouting, daar heb ik zelf, Jurgen. We hebben allemaal onze eigen contacten en netwerken. Maar bij waar komt dan bijvoorbeeld de naam van Daniel Heuwij? Nou, Daniel is natuurlijk al jaren bekend vanuit Scandinavië. We hebben een goede historie met Scandinavië. Dus we hadden alle rapporten ook al liggen van, van bij Odense. Of Odense is dat, geloof ik. Daar wist hij, hè? Dus toen is hij naar Basel gegaan. Dus dat weten we gewoon. En dan ga je uiteindelijk kijken van, wat zoek je, wat voor type zoek je. En dan komt dit op de radar. We hebben overal 5, 6 namen voor elke positie. We hebben 12 posities waar we mee werken, zeg maar. Een aanval en verdedigen middenvelden. En waar haakt dan definitief de knoop terug? Nou, uiteindelijk kijk je naar nummers 1 tot en met 5. En dan komt er ergens een van, wat is financieel, contractduur, wat voor type zoek je. Je profiel in het elftal. Maar het Streppel zei van, ik wil die. En Jim zei ze van, denk ik maar Luc IJzinga, de voorzitter. Ja. Die zei, wij zijn net helemaal uitzoeken, dan keer het net terug? Nee, uiteindelijk is het een gezamenlijk iets. Hè. Dus ja, ik ben verantwoordelijk voor voetbalzaken en ik heb verantwoordelijk af te leggen aan Luc IJzinga, de algemeen directeur. En dat is nou natuurlijk gewoon sowieso de gang van zaken binnen de club. Maar goed, uiteindelijk hebben we met de technische staf, met de scouting en dan ga je met elkaar zitten en dan gaat van breed naar smal en uiteindelijk ga je daar een klap op geven. Ja. Dus dat begint heel breed in zo'n organisatie. Is Heerenveen sterker op Wurden, als dan naar de verdediging jost? Want de verslaande achterhoede is nee. Nou ja, ik vind van een naaie achterhoede vind ik de eerste indruk vind ik in ieder geval heel goed. En meestal heb dan ik vaak aanvallers en middenvelders, dat het gaat hoe grote versterkings. Maar ik denk dat Heerenveen de beste versterking is, denk ik, de rechtsback, Dumfries. Ik denk dat een is, daar ben ik echt van onder de indruk. Dat wordt een hele goeie. Opkomende back. En die Heu, ja, dat is ook mooi. Want dat is een sterke vent en betiert al fastline, dus dat staat ik vertrouwen uit. Ja, goed, wat Van Aken de Bibel wie denk ik net, dat wie denk ik luxe West. Maar Piri, die dat is ook al miljoen terug de trainer, Jurgen Streppel, die zei die eigenlijk een kwestie van tijd dat Piri de rol van Aken oernemen zou. Een opvallende uitspraak trouwens van Streppel. Ja, maar het is misschien wel makkelijker om dat nou te zeggen dan. Nee, maar goed jongens, laten we wel helder zijn. Kijk, Joost heeft het geweldig gedaan. Joost heeft geweldig betekend voor de club. Jeugdspeler, die heeft de club geld opgeleverd. Heeft ook voetballend zijn waarde bewezen. Dus geweldig gedaan. Volgende stap, en die gun je hem. Maar laten we ook wel zijn, talenten laten zich niet tegenhouden. En Kik is gewoon is geen talent meer. Is gewoon een jongen die volwaardig eerste elftalspeler is bij ons. En dat laat zich niet tegenhouden. Dat zijn gewoon goede spelers. Nee, hoe vind je het eigenlijk dat Heerenveen een die op het transfermarkt? Ja, ik vind dat Heerenveen een van de weinige clubs is geweest in Nederland die beter is geworden. De andere clubs hebben toch hun beste spelers kwijtgeraakt. En de beste spelers lopen op het middenveld en in de voorhoede. En de belangrijkste spelers. En die zijn bijna allemaal gebleven. Dus, ja, is dat opvallend eigenlijk? Bijvoorbeeld Reza Goganiat, die tikte dan vorig seizoen joggetje in. En die bloot gewoon. Ja, dat is opvallend. Dat is opvallend. En het middenveld,
Ik vind die spelers zijn allemaal gebleven en de achterhoede-spelers hebben ze verkocht voor veel geld. Ja, dat is een droomscenario, denk ik. Ja, een droomscenario. Steek hem maar in je boezem. Een mooi compliment. Ja, vragen ze aan het eind van het jaar weer, hè? Ja, Nee, ja, goed. goed. Ja. Kijk, Maar is het, Trottegien om Reza Goganiat, is het opvallend dat hij nog altijd bij Heerenveen speelt? ja en nee. Laten we niet vergeten dat hij uit de academie komt. Hè? Dus dat hij iets met Heerenveen heeft via omzwervingen. En hij heeft natuurlijk straks het WK. Hè? Hij zit goed op zijn plek, weet dat hij speelt. Ja, ik denk dat nogmaals, en ik kan en mag niet voor hem praten, maar als in zijn situatie kan ik me ook voorstellen. Die zegt van ja, ik kan nu wel naar een andere club gaan, maar wat brengt me daar? En terwijl ik volgend jaar op een WK zit. Nou, hij is een van de weinigen die een WK gespeeld heeft. Ja. Hè? En we hopen er volgend jaar met Kobayashi en Reza, nou ja, en Marco Rojas heeft nog een kans met Nieuw-Zeeland. Dus we winnen van Argentinië. Maar goed, dan heb je zomaar een paar op de WK staan. Dus En dat is voor die financieel, jongens. voor hun sportief en voor je financieel weer onttrekkelijk. Nou, laten we eerst dan vanuit voetballen kijken. En dat het natuurlijk geweldig is dat je zulke jongens op een WK hebt staan. Ja, maar Heerenveen is toch vaak een doorgeefhuis en daar maak je met nou echt van hè. Nou, doorgeefhuis, ik denk dat we in heel Nederland in de situatie zitten dat je gewoon goede spelers moet opleiden of goede spelers moet scouten. En dan na 2-3 jaar. En dat geldt voor ons allemaal. Dus ja, dat is natuurlijk hartstikke belangrijk voor je toekomst. Ja, we hebben niks gekregen door Karim Rossi, maar dat voest eigenlijk. Martijn Bart ook gewoon een hele goede spits. Ja, je moet uitkijken wat je hier in de pauze zegt. Hè? Het was geen pauze, hè? Dat was gewoon ik ben altijd wel een liefhebber van Martijn Bartel geweest. Hè? Dus al in de beginjaren. En toen, ik weet dat hij toen terugging naar Hakkema's Boys. En dat ik hem daartoe zag spelen. En ik van, heeft denk ik voor Cambuur... is gewoon, en voor de eerste is een van de betere spelers. Dus daar ben ik wel gecharmeerd van. Ja. Maar over die transferperiode nog. Hè? Want dat ken ik, een vraag. Want in Engeland willen ze nu dat sluiten bij de competitiestart. In Nederland zegt iedereen, bijna iedere voetballiefhebber, durf ik wel met hand voor in het vuur te steken, die zou dat ook graag willen. Ja. Competitiestart, transferperiode, afgelopen. Clubs zeggen ook altijd van ja, ellende, laatste dag, 2 weken bezig, weer iemand weg. Ja. Waarom kunnen jullie dat als clubs bij de KNVB met z'n allen niet voor elkaar fixen, dat ze dat bij de UEFA Ik denk dat je nog een paar belanghebbenden hebt, maar kijk, als je, dus maar goed, kijk, ik denk dat we dat hier allemaal van overtuigd zijn. Maar bijvoorbeeld in Italië. Maar zou jij het willen? Ik zou het willen. Ja, absoluut. Ik denk dat dat helderheid geeft aan iedereen. Hè? Dus het is natuurlijk heel raar, en daar zijn we het allemaal over eens. Je bent 3, in jullie geval 4 wedstrijden, of nee, jullie 3, bij ons 4, vorig jaar 4, nu dit jaar 3, wedstrijden gespeeld. En je hele elftal kan anders zijn. Nou, dat is voor ons raar, dat is voor de trainer en de technische staf raar, dat is voor het publiek raar, dat is voor iedereen. Ik denk dat dat een zotte situatie is. Ja. En dan zeg ik het nog netjes, denk ik. Ja, alleen, je hebt belanghebbenden. Kijk, in Italië, er zit ook een heleboel in de Champions League of Europa League. Die zitten toch te kijken van, ga ik Champions League halen? Ga ik Europa League halen? Of heb ik niks? En dan kun je in die laatste week nog heel veel doen. Dus ja, iedereen heeft zijn eigen belang er weer bij. Ja, je hebt altijd een laatste dag. Dus die hectiek op die laatste dag hou je altijd. Alleen, wanneer is die laatste dag? En elke competitie start weer op een ander moment. Engeland heeft zo'n sterk merk, zo'n sterke competitie. Die kunnen het zich permitteren om te zeggen van wij gaan nu met elkaar afspreken. De donderdag voor de startcompetitie stoppen we allemaal. Ja. Maar goed, als ze straks nog wel bij ons, omdat wij een week later of een week eerder beginnen. Ze kunnen nog wel bij ons weghalen, maar wij niet elders. Dan heb je ook een probleem. Dus ik denk wel dat je het groter moet aanpakken. Maar denk je dat dat kan? Dat dat lukt? Europees? Gewoon dat is de zorg in Engeland nu al. Hè? Maar Koeman zei van de week, hij zegt van als ze nou straks bij ons nog weghalen. Dus. Ja. Turkije heeft inmiddels vandaag spits bij. Het zou toch mooi zijn als iedere supporter op de tribune zit met zijn seizoenkaart bij de eerste wedstrijd en denkt zo, dit is het team. Laten we in ieder geval tot de winterstap hebben. Even heel kwart nog, Gerry, want zit er eigenlijk extra druk op voor jou? Want je hebt zelf een bepaalde doelstelling. Dat is toch verantwoordelijk voor de spelers die op het veld staan. Is er voor jou nou echt een extra druk voor dit seizoen? Dat je wel de doelstelling hel je matten? Nou, die hebben vorig jaar ook gehaald, dus in dat opzicht maar niet de manier waarop we graag wilden. De voetbalverhaal is opportunistisch. Ja, volgens mij staat elke dag druk op en dat is topsport. Dus volgens mij. En de grootste druk die je zelf oplegt is vaak de druk wat je zelf doet. Dus je wilt elke dag beter doen, dus in dat opzicht. Maar play-offs Europees voetbal, is dat de doelstelling? Ja, we willen play-offs Europees voetbal spelen. Is dat haalbaar? Is dat realistisch? Van jaar een VMW voor Cambuur misschien. Misschien. Ja. Een cliffhanger. Jongens, nogmaals, tegen dank op deze vreed. Ontsaf hier dus Friesland Joert, mij de sport. Manje bij wijde van Zelswer. Van nou een hele gezellige jongen en een goede weekend. Dag.